koffie. Koffie? Nee. Genoeg. Genoeg? Ja, genoeg. Zeker weten? Ja, is genoeg. Oké. Nu drinken. Ik drinken. Je hebt al gedronken? Ja. Oh, oké. Ja. Oké, is goed. Is goed. Ik liep net langs de kerk en ik zag allemaal mensen in witte kleding staan. Weet jij waarom iedereen witte kleding aan had? Ja. Vandaag. Mikael. Michael. Ja. Kudus Mikael. Wie is Michael? Mikael. Mikael betekent. Wow. Ik weet niet wie Michael is. Huh? Ik weet niet wie Michael is. Allah Abu Yaitsma. Jij Christian, ja? Nee. Oké. Weet je. Mikael betekent collega voor God. Begrijp ik niet. Zou ik het opzoeken? Michael zeg je? Ja, Kudus Mikael. Michael. Oh, je bedoelt Michael Jackson. Begrijp je? Wow. Bedoel je Michael Jackson? Nee. Niet? Nee. Kudus Mikael. Dat is even nog te zeggen. Wie waar woont hij? Woont hij in Amsterdam of Utrecht? Zo, nee. Hij woont niet Amsterdam. Hoog. Hij woont hoog. Woont hij in een flat? Sky. In een flat bedoel je? Bier voor Jezus. Een buurman van Jezus? Ja. Oh. Ja. Oké. Ja, hij... Ja. Snap je? Nee. Waarom heeft iedereen dan witte kleding aan? Hij naar een dak het en het aan mij gaan Ba. Today. Vandaag? Ja, vandaag. Ja. Voor Mikael. Doe dat met u. Ik begrijp het echt niet. Hou aan het. Vakantie. Vakantie? Nee, niet vakantie. Holiday. Ja, vakantie. Ja. Is hij met vakantie? Nee. Wow, شجرة أنا أعلم. لما أنت هاي خدت عن لما عندي. Wacht, ik ben. Je gaat bellen? Ja. Ga je met Michael bellen? Nee, naar vriend. Mikael. Is jouw vriend? Nee. Hij is niet wonen hier. Hij, Sky, bier voor Jezus, bier dan voor God. Ja, oké. Dat is ook cool. Ik ben een vriend. Ja. Help me. Hij gaat jou helpen? Ja. Meestal. Wat? شجر مرامتنا علينا لما عندي. انت غادي خد قبري اخي خير اخي يوم تعالى خدام ولا قال تقول شجر Is dit Michael die je belt nu? No. تي ميكائيل ابزي كون نبر هاي سبونن سكاي بير jij weet groot ja hij is bonen hier ja Mikael ook bierman voor God wacht sorry Mr. Amlach ik had een baas niet genomen aan ik ben hij niet voor Mikael Niet Michael? nee أو يوعينا لو معك بغتر hello نطبع الأبيمنا begrijp je het niet? Nee, ik begrijp het echt niet. Nee. Ik kan hier nog gaan. Ik heb een 800% te gaan.
Hello. انت راسك غادي تقبل انا او تايري ديلي مسيلكا تا تفلت اني خاطا ناتي تحقاقازيت او لما عندي قوتيرات نسي شو لغما ناري ايكاتا بتي كل جيزي نغدل ازياسي او وين نراخدولك هو بقى ابا الله بامصان بجاخ حجي قلطيف كامصاني يا بجاخ حماق يدلو بجاخ ايش حركه تبيكاي وي ميكيل ما عتبا كوم Jouw vriend komt? Ja, vriend komt. Oké. Ja. Hij gaat het mij uitleggen. Huh? Jouw vriend gaat mij vertellen wie Michael is? Wow. Ja. Oké. Ja. Afrik mlakot mo ate. Tayo na Huh? Komt goed. Oké. Komt goed, ja. Komt goed.